Stop! Het eerste moment dat ik hier binnenkwam op school, dan was ik al een soort van meteen verliefd eigenlijk. Ja. We waren al meteen beste vrienden en alles. Ik kon eigenlijk elke dag ook wel met hem spelen. Gewoon in de pauze, lekker rennen. Geen zin in. Hij heeft er geen zin in, hè, die jongen. Ja, het is wel fijn om ook een hond op school te hebben. Ja? Vooral vanwege en ook mensen met stress en zo. En gewoon, als je echt doorheen gaat, kan het er bij stand komen. Ja, hè? Ja. En doet dat vaak? Ja, ik zelf wel. Ja? En waarom dan? Nou, ik heb een tijdje had ik tics en nou, met Sander gaan we het eigenlijk gewoon weg. Mijn dochter die hier stage doet in Engeland, met jeugdige delinquenten, zoals dat heet. En daar doen ze een heel soort met hoen. En toen ik zoiets van, toen ik die verhaal jaren van hoe bijzonder is dat eigenlijk dat wij dat op dwang kennen. Een hoen brengt zoveel vrolijkheid, warmte, respect, neem het maar op. En ik merk dat een heel soort ben ik wat aan hem hebben. Even knuffelen, even een ooi, even watje, even wat oors als een strenge docent. Of al die regels en al die dingen die het ze mutten. En ja, bij hem hoeft dat net. Maar, en die tics, hè? Wat Ja. is dat dan? Wat hoort dat in? Tics, dat is gewoon, dat, ja, het heeft voor mij met je spieren te maken. En dat die signaaltjes krijgen wat eigenlijk niet hoort. Oké. Waardoor je gewoon soms bewegingen maakt die, waar je geen controle over heeft. Is dat dreig? Is er moeite mee? Ja, het is echt wel een moeilijk iets om op dagelijks mee te leven. In de klasse had je er een protte last van? Ja. Ja, en ook in de klas dan is het heel druk en ook in de aula en zo is het gewoon druk. En dan ga ik ook op het lesbaan zitten waar Sam is, om de rust te vinden. Omdat daar zijn weinig mensen en Sam zelf is er ook. Ja. En dat maai? Dan maai je uit de klasse Ja, om even bij die grote vrienden samen Ja. te zien. Ja. Wat bijzonder, toch? ja ik vind het echt ook gewoon heel fijn dat ik die kans krijg Ja. om gewoon rust te vinden. Ik ben onderwijsassistent. Ik doe het verzuimbeleid. Pestcoördinator ben ik. Ja, eigenlijk een beetje de mem van squallen. Wanneer ik streng ben, heeft hij iets onvoorwaardelijks. En dat heeft hij alle beesten. Het maakt het hem net uit dat je grut, dik, lui, zwart, blank, spijbelt, weet ik veel. Het maakt hem net uit. Nee, je bedoelt gewoon, als je hem maar respect behandelt, behandelt hij je nek maar respect. Een hond luistert altijd als het ware. Je hebt niet iemand die zegt dat hij luistert, maar niet echt luistert. Of die zelf over je heen gaat praten. Dat doe je gewoon niet. Het is gewoon heel rustgevend en lief gevoel. Ik heb hem ook een speeltje voor Dierendag gegeven. En ja, we zijn eigenlijk gewoon beste vrienden. Ja. Maar en is dat een probleem met oorbeen? Of? Nee, eigenlijk niet. Ik ben gewoon een hele hondenliefhebber. Ja, het is wel een lieveling van squallen. Ja, dat merk ik wel. Het is gewoon mijn treden, hè. Het is heel bijzonder. Hij heeft nou zien nog, hè?